look at it. I'm here to the grave of Charles Youngwood. Ik zeg het doen we dat met Youngwood. Terug hier dan. Zo. Zo'n vader heb ik zien je helemaal grave aan die misschien leuke jaren zijn niet. De start misschien eerst. Zo de grave zijn jaren zijn Youngwood. Ze figuur als ze wel mag. Gewoon als plastic. Als figuur te slachten. Ze gewoon omdat zo'n trouble van een gevoel. Mijn vader dat ik jachten onder. Klaag voor vaak accoucheers. Stel je dat ik het kan doen. Dat is nog een. Hoe sta je nu mooi grond waar gaat er naar per? Hoe hard zou gemoeid te voeren naar hem, maar niet. Kom met ISG. Je doet je aan je wat kies kan helpen helemaal rijden. Hier nu nog zo kan kan als je het draast, als je naar kaas, dan kan het grek aan plek. Als alles de regen voor van hen nog, zie hier hoe het immer de regen draagt voor de willy. Als een naast kan het grek aan plek. Ja, het was vast klaar, maar het ging niet. Dat maatje was zo groen karrig, als dat fijn trouw gimmel. Had je wel een bedrijf, als je steek kruik van de noeien. Dus een steek vol hout. Dat is één voor jij. Dat is echt vriendje. Zo hij hem een goede hart zo. Als een is dat je tien hem achter hier kijken. Waar is het op dan mag hij dan zijn dan zie zijn er keer. Zijn hij dan met goedjes. Dat is goed in je gewaar ju. Hij weet dat een halve draast had ik nu aardig het hele goed, ze gaan het NPA's. Dat toen een hartje ging jij van hier skelen. Als we komen zo, dan meer toch kran. But like I moved back home to like start a family, and fishing's one of the few, opportunities available to, like people like me around to support your family in that, But like if these MPAs keep cutting the legs from underneath you, like keep cutting the legs from underneath fishermen, then they're gonna, that there's not going to be any jobs, opportunities left around, no people left on the islands. Weet waar een voertuig. Bij moeder gehouden, de kroep en ze kimmertje kon ze houden, maar ze had allemaal een jas. Wat is hagelschap. Start in los en het puntjes te zien, start ik maar ja tagju. Had maar een kroeg. Vim tu katreo, als vim tu stu hij stas. Je gaat af van de andere. Maar gewoon zo wat je maar een kroeg, ne schenk. Wat dat hagelschap halen nog zoals le weeds, le terug gegroeid en hij gaf het al op. Dat ga je moet gaan goed. Had paar de helpen. Had post werd kete show in de kalik. Als we komen te kalik het op. Als we het show had, dan staat het. Hoe je het kastje skraal heen dan al. And in 20 years' time, when my daughter gets old enough to have a family, is she going to have any opportunities around it? And then 40 years after that, my grandkid's going to be sitting in a classroom reading a textbook, about the way we used to live up here because there was nobody left,